Gelderland is rijk aan erfgoed. Sterk afwisselende landschappen bepalen de identiteit van onze provincie. In die landschappen zien we rivieren, uitgestrekte bossen, stoere kastelen en een grote verscheidenheid aan bijzondere planten en dieren. In de Schatkist van Gelderland gaan we met het Gelders Landschap en Kastelen op zoek naar de mooiste parels van de provincie. Vandaag zijn we op Huis Verwolde in Laren. Huis Verwolde werd in 1776 gebouwd onder architectuur van Philip Willem Schonk. Deze architect was een voorloper in zijn tijd en Verwolde is dan ook het eerste neoclassicistische woonhuis in Gelderland. Kenmerken in deze stijl zijn rechtlijnigheid, symmetrie en witgepleisterde gevels. Schonk bemoeide zich ook met de inrichting van het huis. Het ontwerp voor het 18e eeuwse stukwerk in de hal is ook van hem. Wat we terugzien in de klassieke elementen in het interieur, dat zijn vooral de rechte lijnen, de symmetrie. En hier zie je heel erg goed de Lodewijk XVI stijl. En dat zie je vooral in het houtwerk, hè, helemaal versierd met guirlandes, strikken, de Romeinse keizershoofden in het stukwerk. Dan hebben we nog in de Chinese kamer, dat is de meest originele kamer in het huis, is het behang. He, want dat was natuurlijk ook heel erg mode in de 18e eeuw, dat de behangsels allemaal stoffen behangsels waren. En in onze Chinese kamer hebben we een behangsel van linnen met olieverf beschilderd. En dat is allemaal gemaakt in Amsterdam destijds, maar het is gemaakt met Chinese motieven. Omdat dat natuurlijk heel erg mode was in de 18e eeuw. En dat is origineel, hè, nog helemaal uit het bouwjaar van het huis. En dat is dus 1776. In de zaal is eigenlijk het meest bijzondere de witjes. De witjes zien jullie hier boven de deuren. Ze zijn pas gerestaureerd, dus daar zijn we reuze trots op. Je ziet een driedimensionale voorstelling. Althans, het lijkt alsof het eruit komt, hè, alsof het gebeeldhouwd is. Maar wanneer je eronder gaat staan, dan zie je dat het vlak geschilderd is. Ze heten witjes omdat Jacob de Wit uit Amsterdam veel van dit soort schilderingen heeft gemaakt in die tijd. Deze zijn niet door hem gemaakt, maar door dezelfde schilders die het Chinese behang in de Chinese kamer hebben gedaan. Huis Verwolde is nauw verbonden met de familie van der Borg van Verwolde. Ze hebben het huis 6 generaties en 2 eeuwen lang bewoond. In 1927 betrekken baron en barones van der Borg van Verwolde Voet met hun 6 kinderen het huis. Bij een ingrijpende verbouwing voor hun komst worden in het souterrain dienstvertrekken aangelegd. Er waren veel personeelsleden hier in Huis Verwolde en die leefden allemaal in het onderhuis. Zoals er was een kokkin natuurlijk, diverse keukenmeiden, linnenmeisje, een rentmeester, hele belangrijke taak. Al die personeelsleden hadden natuurlijk ook allerlei vertrekken om in te werken. Dus er waren verschillende kamers, zoals een waskamer, een linnenkamer, een wildkelder, een bloemenkelder om de boeketten te maken vanuit de tuin. We zijn hier in de waskamer. Hier was het linnenmeisje drukdoende met de was. Werd hier gewassen in de wasstijl. Dan ging het door de mangel en dan werd het hier opgehangen om te drogen. Hiernaast is de linnenkamer waar zij natuurlijk ook actief was. En daar moest de boel netjes gestreken worden. En zo kun je hier in het onderhuis alle vertrekken zien in originele staat. De sfeer in het onderhuis was heel bijzonder, want het was natuurlijk een eigen wereldje. Er was een komen en gaan van personeelsleden die daar druk in de weer waren. En 's avonds kwamen ze in de keuken, want dat was natuurlijk de centrale plek. En waar de kokkin de scepter zwaaide. En we weten uit de verhalen dat de kinderen van de familie vaak naar beneden kwamen om een lekker hapje bij de kokkin te snaaien. Het meest bijzondere aan Huis Verwolde vind ik toch wel dat het eigenlijk lijkt alsof het bewoond is. Het ademt de sfeer van vroeger helemaal uit. Dus we zijn officieel museum, maar het is niet museaal ingericht.
Dus de mensen komen hier binnen en die, hè, die zien alsof de familie hier eigenlijk nog steeds woont. En dat vind ik het meest bijzonder. Huis Verwolde is geopend voor publiek van april tot en met oktober. Op 26 juni is er een wandeling over het landgoed met de boswachter. Kijk voor meer informatie op glk.nl.